The mermaid. Hi. Oh, wow. Ik werd heel erg wat die mooie zoals ik mezelf overigens niet altijd een hele grote mensen. Ik denk dat op het moment dat ik hoorde dat deze titel aan mij werd toebedeeld, dat ik toch wel een beetje reageerde als heel veel Nederlandse vrouwen. Want als wij een compliment krijgen, doen we vaak, oh, is maar een uitverkoopje of nee, dat is gewoon van de Zara. Dat is helemaal niks bijzonders. En toen dacht ik, nee, mevrouw Gersloos, dat gaan we gewoon niet doen nu. We gaan er gewoon volmondig dankjewel op zeggen. Ik ben mama van twee stoere, maar ook kleine en afwondende jongens, dus het is niet iedere dag dit. Maar ik probeer er toch altijd wel wat van te maken als ik de deur uit ga en als ik aan het werk ben. En ik vind het heel erg leuk dat mensen daar nou, dan nu een compliment aan geven. Dus nogmaals jongens, met een hele dikke, vette, volmondige dankjewel neem ik hem in ontvangst de titel. En heel erg leuk dat jullie aan mij dachten. Dankjewel.